Een aantal studenten van Wageningen Universiteit voert samen met de gemeente Someren een project uit. Daarbij bedenken zij plannen voor de toekomst van Someren. Ze misten daarbij nog de inbreng van de Someruense burgers. Vandaar dat zij een inloopavond hielden op woensdag 19 juni voor de participatie van de burger. De studenten zetelden tijdelijk in een pand in het centrum van Someren aan het Wilhelminaplein 25 en op die plek werd de inloopavond gehouden. Jelle van der Ambe en Amber van der Broek, wie zijn jullie? Wij zijn studenten van de Wageningen Universiteit. Wij doen hier een onderzoek in opdracht van de gemeente Someren onder de naam Koel op het Zebrapad, waarbij de gemeente ons heeft gevraagd om een plan voor de toekomst van Someren te maken, waarbij we het binnengebied en het buitengebied meer met elkaar verbinden. Ja, komen we dadelijk op. Okay. Jullie doen het niet alleen, Amber? Nee, zeker niet. Wij doen dit in samenwerking met de gemeente en met andere stakeholders in het gebied. Zo'n hoeveel studenten zijn jullie dan? Met 45, 50, 45. Zoiets, ja. We zijn met een aantal. Ik zie ze niet. Nee, we zijn hier telkens met een paar groepjes tegelijkertijd. Dus we zijn hier allemaal met 6 tot 12 mensen tegelijkertijd in het veld. En die wisselen elkaar dan af en we delen informatie met elkaar. Maar zodat we ook telkens een frisse blik krijgen, zeg maar. Ja. Jullie zijn woensdag 12 juni hier gekomen. Wat hebben jullie in de tussentijd allemaal gedaan? Nou ja, wij zijn net hier. Dus wij zijn nog een beetje ons plan aan het trekken wat we hier nou gaan doen. Maar jullie zijn hier wel ja. al... Wij hebben vooral met heel veel mensen uit de regio gepraat. Want heel veel werk kan je natuurlijk vanaf de universiteit doen, maar dat niet. Dus we hebben een enquête opgesteld voor de bewoners die we zijn gaan verspreiden. En we hebben met heel veel horecaondernemers en met winkeliers hebben gepraat. Ook alle andere betrokkenen, zeg maar, met landbouwers. Met mensen van de gemeente enzovoorts. Ja, want was jullie belangrijkste werk? Jullie gaan zeg maar, voor toerisme, recreatie hier en zomer iets oplossen, zeg maar? Dat hangt af per groep. De gemeente heeft ons gevraagd om te focussen op het toeristische aspect, op het recreatieve aspect. Maar ik denk dat elke groep wel zo'n beetje zijn eigen focus heeft. Zo focussen wij meer op landbouw. En... Wij iets meer op de verbinding tussen ondernemers, bewoners en de gemeente. Ja. Jullie hebben Someren ontdekt, zeg maar. Wat is jouw mening over Someren? Wat heb je gezien? Ik vind het wel een leuk dorp, moet ik zeggen. Ik vind alle mensen hier zijn heel vriendelijk. Iedereen staat je graag te woord. De mensen hebben echt wel een verhaal te vertellen, naar mijn mening. En ze verwachten van jullie iets? Ja. Verwachtingen zijn hoog, volgens mij. Hoe is met toerisme en recreatie hier gesteld? Jouw eerste indruk? In de zomermaanden heb ik het idee zijn er toch wel wat toeristen, ja. Maar daarbuiten denk ik niet zo. Nee. Nu je in een kerkdorp? Ja, dat ook. Nou, daar ken ik geen toeristen, dat klopt. Nee. Ik kom alleen van de camping af, maar dan mag hier best iets gebeuren, op toeristisch en recreatief. Nou, dan mag meer gebeuren. Wat ons betreft wel, ja. En daar heeft de gemeente ons ook gevraagd om op te focussen, maar dat zal maar net afhangen van aan wie je dat vraagt. Dat sommige inwoners zullen daar misschien niet op zitten te wachten. De horeca-eigenaren is dan voorbeeld van mensen. Ja, die wel natuurlijk. Ja. Andere, de naam, ik zag Koe op het Zebrapad. Kon ik even niet thuisbrengen. Waar moet ik daaronder verstaan? Koe op het Zebrapad is een overkoepelend project. Dat eigenlijk creativiteit stimuleert in het plannen van binnen de gemeente. En de koe op het Zebrapad naam komt dus eigenlijk van dat buitengebied. Dus die koe verbinden met het binnengebied. Dus ja. dat zebrapad in de stad, zeg maar. Niet dat er binnenkort hier koeien over het zebrapad lopen. Nou ja, moeten de eerste zebrapaden komen ook, denk ik. Nee, gelukkig niet. Nee. We hebben hier amper stoplichten en zebrapaden, maar we hebben wel recreatie en veel koeien. Ja. Nee, klopt. De stakeholders hebben jullie geïnterviewd, maar het wordt tijd dat de bevolking zelf mag meepraten. Mensen zijn daarom ook altijd welkom om hier bij het oude Rabobankgebouw bij ons naar binnen te lopen. Er is altijd iemand voor ons aanwezig gedurende het grootste deel van de dag. Dat is jullie informatiecentrum? Ja, het informatiecentrum, ja. En daarnaast houden we hier ook op 19 juni, 's avonds, houden we een inloopavond. Waarbij iedereen welkom is om dan specifiek vanaf 7:30 te komen om met ons te praten, om hun meningen te geven over Someren. Amber, wat verwacht je van die inloopavond? Wij verwachten dat we meer inzicht krijgen over wat de bewoners ook echt vinden. We hebben heel veel met andere stakeholders gepraat. Maar we missen een beetje de echte mening van de bewoners en wat zij willen. En dat willen we graag meenemen in ons plan, aangezien het ook wel voor bewoners bedoeld is.
Wanneer kunnen we het plan inzien? Wanneer is het klaar? Op 5 juli, ja. Vanaf om 10 uur 's ochtends tot en met 12 uur is er een presentatie in Theater De Ruchten. Oh ja, in Theater De Ruchten, excuus. Waarbij iedereen welkom is. Daar staat koffie, thee en hapjes voor iedereen klaar. En daarbij gaan alle 8 groepen gaan hun visie presenteren. Volgens mij zijn de college en burgemeester dan ook aanwezig, ja, als ze tijd kunnen maken. Dus dan is er ook ruimte voor vragen over de projecten. En iedereen is welkom.